Tot ziens, hè. Doei. Ronald en Lucie van den Berg staan gewoon weer in de winkel joert. Maar belibben justermiddag een nieuw avontuur. Ik stier achter de toonbank en er kwam een jongen binnen. En ik hield vermoeden al van nou, ik vertrouw het al je net. En toen sloeg de deur achter hem dicht en had hij de bivakmuts naar beneden. En ik wist net wat ik dan moest. En toen vleeg je naar de zijkant van de winkel. En daar is die mijn man. Je blijft rustig en je begint te praten tegen hem. En op een gegeven moment begin je steeds bozer te worden. Ja, hier een wapen bij me. En ik hoorde dat hij hem oor helle. Dus, en dan ga je goed op hem letten. En dan denk je bij je eigen van ja, dat wapen dat lijkt niet echt. Ja, je spreekt hem aan, hij wordt steeds zenuwachtiger. Diezelfde dag is weer er ook al een primera in Stienzoer vallen. Robert zocht voort dat het om dezelfde gaat, want de beschrijving komt heel in. Of dat ik zo is, maar de politie nog uitzieken. Het bestuur komt erin, de bivakmuts liep erop en de donkere kleren liep erop. Maar dat wil net zeggen dat dezelfde man is die in Stienzoer vallen had, dat hij bij deze oerval belutsen is. Dat kun je hem dus nog net maar zeker niet zeggen, al liep het er wel op. Het liep erop. Op dat stuit docht het er net daar voor Ronald, maar het liep het wel dat de oervaller schrikt van de herkenning. Hij naait uit. Maar dat liet Van den Berg net zomaar gebeuren. Ik heb iets geroepen en ik ben naar de honkbalknuppel toe gerend. En hij vliegt gelijk naar de deur toe. Dus hij springt naar buiten toe. Dus ben ik erachteraan gerend. Toen zijn we naar buiten gegaan. En hij is de zijstraat ingerend. Toen kwam er iemand aanrijden en die jongen die zou net examen gaan doen. Die rijdt achteruit, want die ziet hem langslopen met zijn bivakmuts nog op. Die ziet mij langslopen met de honkbalknuppel in de handen. Hij rijdt achteruit, hij zegt stap in. Dus we zijn met z'n tweeën achter hem aangereden. Toen heb ik gelijk 112 gebeld. En de politie zet grut materieel in om de oervallers te pakken. Helikopter en honden worden inzet. En een wilde achtervolging eindigt in de week Westeinde. Dat mat. We hebben maar een heel ernstige misdrijf te maken. Er is dreiging met vuurwapenwest. Nou, meestal daar, de persoonlijke integriteit die komt zodanig in het spel. Er is naarmate een ernstige verstoring van de rechtsorde in dit geval. Dan pakken we het grut aan. Het resultaat is dat een van de mannen, een 24-jarige Ljouter, pakt wordt, door ontsnapt. Maar wordt letter aanhouden. Voor Lucie en Ronald een hele opluchting. Want de schrik ziet er toch wel even zien.